Ja, dames en heren, welkom bij deze bijzondere uitzending van Venray in Bedrijf. U bent gewend dat wij komen vanuit zaal 7 in Venray. Maar vandaag zitten we voor één keer in het Parkhotel in Horst. En ik heb begrepen dat het hier net zo gezellig is als in Venray. Dus dat komt helemaal goed. Ja, en ook vandaag ontvang ik weer een aantal ondernemers aan deze mooie tafel. En de eerste twee die zitten al klaar. Ik heb het dan over Kim Sanders en Suzanne Ummenton van Boost & Borg. Boost & Borg, dames en heren, werkt samen met organisaties aan teamontwikkeling met als resultaat dat de potentie die in iedere medewerker zit optimaal benut wordt. En zij doen dat op geheel eigen wijze. Nou, daarvoor al een heel mooi applaus. Laat maar eens op. Ja, Boost & Borg, Suzanne en Kim, stel jullie eens eventjes wat uitgebreider voor, zou ik willen vragen. Ja, wij zijn Suzanne en Kim. En wij zijn Boost & Borg. Wij geven dus trainingen op het gebied van teamontwikkeling. En wij ontwikkelen die ook geheel zelf, die trainingen. En die trainingen zijn vooral gericht op het stukje in het team, dus de samenwerking daarvan. Maar ook een stukje op persoonlijke ontwikkeling, waar we trainingselementen voor inzetten. Oké, dus het gaat, sommige dingen zijn voor het hele team belangrijk en sommige zijn individueel. Maar eerst even, voordat we daar verder over gaan, de naam Boost & Borg. Waar komt die vandaan? Wat betekent dat dan? Boost & Borg was voor ons een hele krachtige naam, omdat het meteen laat zien waar wij voor staan. Omdat wij het belangrijk vinden om tijdens de trainingen de boost te geven. Dus dat mensen in beweging komen, enthousiast worden om met elkaar voor hetzelfde resultaat te gaan. Maar de borging is ook heel essentieel. Vaak wordt dat gemist in trainingen. Ja. En om het geleerde ook daadwerkelijk in de praktijk te brengen, daar heb je een borgfase voor nodig. Precies, dus het is niet alleen maar laten we eens even lekker energiek op korte termijn met elkaar aan de slag gaan, maar met name die borging, dat het ook op langere termijn effect heeft, dat is waar jullie voor staan. Ja, precies. Ja, dat is echt de fase van weten naar doen. Ja, en wat maakt jullie dan uniek als je jullie zelf mag vergelijken met andere ondernemingen die nagenoeg hetzelfde doen? Of is er geen enkele onderneming die hetzelfde doet? Nee, dat klopt. En dat is wel een belangrijke vraag, want er zijn heel veel advies- en coachingsbureaus op dit gebied en daar zijn we ons ook heel bewust van. Maar wat ons uniek maakt is sowieso wie wij zijn. We zijn heel enthousiast en bevlogen in hetgeen we doen. En, ja, maar dat zijn die anderen ook. Ja, zeker. En wat Suzanne net al aangaf, dat vooral die borgfase die wij daarin hebben gezet, zeg maar. Dat is gewoon wel waar wij heel onderscheidend in zijn. En het stuk ervarend leren, wat we inzetten tijdens de werkvormen. Ja. Dus van begin tot het einde is iedereen heel actief betrokken tijdens de training ook. Wat is dat, ervarend leren? Ervarend leren is dat je eigenlijk door dingen te doen en daarop te reflecteren, dus ook naar je eigen handelen kan kijken en ook naar dat handelen van je collega en dat je daarover dan met elkaar in gesprek gaat. Ja. En met name dus dat borgstukje, daar zeggen jullie van, ja, dat maakt ons echt uniek, want dat doet eigenlijk bijna of helemaal niemand. Nou, er zijn wel bedrijven die ook zeker de borging een plekje geven en daar ook verschillende manieren voor gebruiken om dat in te zetten. Ja. Wij hebben dat echt met een hele lange borgfase aangepakt, waarin het team gedurende een jaar met 6 verschillende werkvormen aan de slag gaat en daarin de verdieping gaat maken op de trainingen. Ja. Maar ook echt van weten naar doen. Dus gaan zorgen van wat betekent dat nu als je daar op de werkvloer mee aan de slag gaat. En ik hoor je zeggen, het is een traject van een jaar wat jullie het is een traject van 1,5 jaar. Ja. Waarbij de boost en het voorstuk 1,5 jaar ongeveer bestrijkt. En de borgfase een jaar duurt. Ja, en in die borgfase merk je dat daar toch nog wel lekker die boost aanwezig is? Of zakt het dan af? Wij begeleiden dat op afstand, meer coaching on the job. En het mooie daarin is dat je ook daar het proces naar boven kunt gaan brengen. Dat wat je met elkaar afspreekt, zakt dat weg. En wat betekent dat ook voor andere dingen die je met elkaar afspreekt. Ja. Dus we merken wel dat het soms lastig is. Gedragsverandering kost tijd. Ja. Dus die tijd moet je jezelf ook gunnen en er ook met elkaar voor willen gaan. Ja, dus die tweede fase is wel echt heel belangrijk dat jullie dat wel heel goed blijven monitoren. Dat het niet alleen bij dit boostmoment blijft, zullen we maar zeggen. Ja. Dus het lijkt me een heel intensief traject wat jullie dan aangaan. Doen jullie daarnaast eigenlijk nog meer?
Ja, we hebben dat unieke traject dan dus. Hè. Ja. Dat is een langer traject waar we nu... we zijn ook echt dat we in ontwikkeling zijn en we willen aansluiten op de vraag van de klant. Ja. En in dit geval hebben we onlangs een onboardingprogramma eigenlijk samengesteld en ontwikkeld. En dat is echt om startende teams een vliegende start te maken. Ja, dus even een onboardingprogramma. Ik snap natuurlijk allemaal wat het betekent, maar de kijkers van Pelemaas TV willen heel graag weten, wat is een onboardingprogramma? Onboardingprogramma is dus dat je als je binnenkomt als nieuwe werknemer, dat je dan ook prettig binnenkomt binnen de organisatie, dat je elkaar leert kennen. En ook dat je jezelf goed leert kennen voordat je in het werkveld aan de slag gaat. Dus dat je niet zomaar voor de leeuwen wordt gegooid, zoek het maar uit. We hebben een leuk bedrijf, maar verder is en dat er al een goede basis staat als team om goed te starten en echt als krachtig team te kunnen gaan bouwen met elkaar. Ja. Dus dat doen jullie ook nog? Ja. Hebben jullie het wel druk, denk ik? Ja, wij zijn lekker bezig, zeker dat. Ja. Hey, en waarom is het dan belangrijk dat bedrijven hier in de regio Venray en Horst weten dat jullie er zijn? Weten ze jullie nog niet allemaal te vinden dan? Nou, wat we nog merken is dat er nog vrij veel gebruik gemaakt wordt van bedrijven uit de Randstad voor trainingen. En dat is natuurlijk jammer als hier dichtbij een heel mooi product te krijgen is. Ja. En daarnaast zitten we nog vooral in zorg en kinderopvang. En zijn we ervan overtuigd dat ook MKB toe is en een hele mooie start om ook die teams daar die aandacht te geven. Nou, laten we hier nou net een aantal van dat soort mensen en bedrijven hier vanavond aanwezig hebben. Is dat heel goed dat ze dat gehoord hebben. Heel mooi. Eigenlijk de laatste vraag die ik jullie wil stellen. Stel, ik kom hier dadelijk op straat jullie allerlaatste klant tegen waar jullie mee hebben gewerkt. En ik vraag, je hebt gewerkt met Boost & Borg. Ik heb net gehoord wat de dames mij verteld hebben. Maar wat vertel jij mij dan? Wat zou die laatste klant nou over jullie vertellen? Dat is wel mooi. En ik denk dat ik dan een recensie die onlangs op de website geplaatst is ook wel kan noemen. Dat wij een heel authentieke aanpak hebben. Met dat stukje ervaren leren, maar dat vooral ook die borgfase daarin onder de loep wordt genomen. En heel veel, echt een essentieel onderdeel is daarvan. Ja. Maar vooral ook dat er inzicht en bewustwording in gang wordt gezet bij de werknemers. En wat echt gewoon zijn vruchten afwerpt in de communicatie onderling. En dat ook echt iedereen ertoe doet. Dat er verschillen zijn, maar dat die er mogen zijn. Dus dat is een supermooie recensie die we onlangs kregen. Ja. Nou, ik wens jullie nog heel veel mooie boostmomenten toe. Hopelijk ook nog veel meer hier in onze eigen regio. En dat je dat ook allemaal maar lekker mag borgen. Dames en heren, mag ik een heel groot applaus voor Suzanne en Kim. Dank jullie wel.